Ja, dit is echt ook wel echt goed. Kijk maar. Nu moet je met die camera die kant op. We are making vegetable curry, naan chapati, and my famous vegetable rice. Goat, jeez. Dag Theo! Nou, wat vond je van de Hellskate? Het was echt super leuk. We hebben lekker actief met de fietsjes gefietst. Nou, echt geweldig. We hebben heel veel dieren gezien. De Lion King is gebaseerd op hoe het hier in Hellskate Park eruit ziet. Dus dat was ook heel cool. Het was best zwaar nog op het einde, want op de terugweg gingen we omhoog. Dat was best wel zwaar, maar het was wel heel lekker. Dus iedereen is lekker bezweet en zo betekent we lekker het zwembad in. We are going to Mount Susu. We're gonna be staying at the Maasai homestay, which will be really amazing. Wij gaan kamperen bij de homestay van de Maasai. Maar ik heb er wel heel veel zin in, maar ik vind het een beetje eng dat ik niet weet wat we kunnen verwachten. We gaan zo meteen naar de Maasai. We gaan kamperen daar. Volgens mij gaan we lekker primitief op matjes slapen. Niet douchen voor 2 dagen. Maar het zal super mooi worden. Maar ik heb er super veel zin in. Op de motor! Kan niks meer gebeuren zo! Het blijft ook gewoon nog een beetje een wijvenvakantie. Mega vet, echt heel erg cool. Oh, jij hebt ook een unibrow. Zo vet! Oh, dat was echt geweldig. Dat was echt heel leuk.
Zo? Hij moet draaien hier. Oh, dit is echt, ik ben hier echt fucking onhandig. Zo goed, ja. Het is toch prachtig, kijk even waar we zijn. This time for Africa. This time for Africa. Samanamana, waka waka. Samanamana. We hebben vannacht in deze manjata geslapen bij de Maasai. Was echt top. Heel klein hutje, de Holland House. Speciaal voor ons gemaakt. Superleuk! This is now Mount Suswa. This is we are living inside of the outer crater. Today, in fact, we have camped here at my place, and then we are heading to the campsite today. Today we are going to spend the night in the rim of the inner crater. And inside of the inner crater, no one living in. It's only baboons, leopards, so we might hear some noise. The community around here, they are happy for Charlie's travel because it's really helping all of us. We zijn op Mount Suswa. We zijn net bij de Maasai geweest en we zijn van de Maasai helemaal omhoog gelopen hier naartoe. We zijn nu op de eerste top en daar is de tweede top. Daar gaan we zo ook nog heen. En het is wel echt heel mooi zoals jullie kunnen zien. En we staan namelijk in de binnenste krater van deze vulkaan. Dus dat is wel heel cool. Oké, we zijn nu op de top van de binnenste krater van Mount Suswa. En het uitzicht is echt heel erg mooi. De hike is leuk, maar wel leuk pittig. Dus get ready, trek je mooiste sportoutfit aan en dan komt het helemaal goed. Ik zou zeggen, achterop bij de Maasai op de motor. Dat vond ik echt heel gaaf. Ik vond het ook heel erg leuk om de Maasai te ontmoeten en echt even te kijken naar een kijkje in hun leven, hoe zij leven. Heel bijzonder. En wat vonden jullie dan van de party met tattoos in Nederland? Ook echt heel leuk. Geweldig, ja. Op de motors, achter op de motors bij de Maasai. Dit moment. Ja, dit is echt ook wel echt goed. Kijk maar. Ja. Nu moet je met die camera die Floor, wat heeft deze trip met onze band gedaan? Nou, ik denk dat deze trip heel goed is voor onze vriendinnenband. Want echt kleine momentjes zoals de hike naar boven, dat geeft toch even een kleine chit-chat met elkaar. En ook omdat we niet allemaal meer in dezelfde stad wonen. Dus ik denk zeker dat deze trip ons heel veel heeft gebracht. Tot nu toe al. Oh, this is a really nice group. We have really enjoyed. They are really happy girls. Really enjoy being with them for these 2 days here in Suswa. I can say they are friendly. They are helping and yeah, they are nice. It's actually an honor to be part of, to be their tour leader because they are a really awesome group. And for that, I wish they could ever come back to Kenya again. I'll be really happy to be their tour leader again.